Hier gaat de man. In het Zuiderzeemuseum was het een drukte van je welste. Ruim 1500 zangers begaven zich in het museum om een van de grootste koren ooit te worden. Gezamenlijk zouden zij de Zuiderzeeballade zingen. George Baker was de frontman van het enorme koor en er werd uit volle borst gezongen. Zuiderzeeballade, ja, dat is een heel oud nummer. Erg leuk. Geweldig, ja, leuk. Vreselijk gezellig. En gezellig, leuk. Leuke koren, leuke liedjes. En dat is ja, een klassieker. Het record werd met gemak gehaald en het bleef nog lang onrustig.